Kijk maar eens. En je ziet... De schilder. Ah, de schilder. Doet Kusters de schilder. Dus we hebben een hoedemakers en een Kusters. Ja. En als Kusters de schilder is, wat is hoedemakers dan? Ik zie hier een beetje alles doen. Oh, je ziet de manus van alles. Ja. En je ziet echt de schilder. De schilder, ja. Ziet je dat ook professioneel geweest? Ja. Echt hoor. Ja, daarom. Gewoon dit en kunstschilderen en zoiets allemaal. Ja, dit zijn nog eenvoudige dingen, maar we gaan, dat is nou pas weg van Hattem was dat wel. Ja. En Corpus, dat was heel oud, dat was hout. Daar hadden ze zilver geschilderd, dat was helemaal verweerd, kapot. Dat hebben we zo helemaal na moeten schilderen. Dat is gisteren weggegaan, nou, dat mooi ding kunnen zien. Nou ja, ik vind dat er... Maar als we het over een Corpus hebben, dan hebben we het over zo'n... Ja, zoiets. Die korpus. Ja. Ja. En die zien er trouwens weer heel netjes uit. Nee, die moeten nog, die hebben je nog geschuurd, zo weet. En die moeten nog even afgelakt worden. Ja. Dan is het klaar. En dit is het domein van Ochtwier? Of zit er nog Nee, meer? Nee? nee. 7 man. 7 man. Ja, Ja. van 7 en dan bestuur nog. Hé, maar wie giet dat nou? Komen die vanzelf bij jou terecht, die beelden? Werden die aangeboden? Of god gaat er nog op zoek? Nee, ze komen allemaal hierheen. Oké. En dat is van Maasbracht. Nee, van Maasbree. Bree is dat, ja. En we hebben zelfs projecten gehad in Lisse in Friesland. Er doet niemand zoiets hoor, restaureren van... En ik mag denken dat dat alleen even de regio is, maar... Dat... Nee, we gaan... Dit is in principe voor de regio, maar we zien, ja, moet ik zeggen, wat wij kunnen heel veel niet. Van met kunststof dat maken. En dat kunnen we hier. En zodoende zeg ik. We zien dus een keer op L1, of op L1 je was geweest, maar in Nederland hier op televisie in Dordrecht. Ik vind ook bekendheid hoor. Ruig. Ja. Dat dit nog gedaan wordt, want ja, de ZUS, wij komen door de ganse provincie en de ZUS Ja. op daar plekken. ZUS dingen die er schitterend doet zijn, maar de ZUS ook dingen die, ja, die wel een lekje verf zou je kunnen gebruiken met zacht goed te drukken. Maar het is dus zo dat mensen moeten zelf het initiatief nemen. Ja. Maar die komen hier vanzelf. We hebben hier altijd werk. Ik doe hier veel overdag. Dat is nou wat normaal is zoals een avond, donderdag, s'avonds. Maar ik doe de werk heel veel. En je ziet alleen kunnen met schilderen makkelijker werken, vind ik. Ja, maar hoe wacht eens even, het is coronatijd. Waar heb je het dan zo druk mee door de week? Dat je nog op zondag Dan kunnen we ieder voor zich werken, anders... Ieder voor zich. En een heel klein grein, zoiets allemaal. En dat allemaal, dat neem ik allemaal met naar huis. Dat doe je thuis allemaal schilderen. Nou, dit is te groot, dat kan ik niet metnemen, dat gaat moeilijk. Maar al die kleine dingen doe ik allemaal thuis. En dan kan ik eraan werken wanneer ik wil. Hoor. Nou zie ik hier iets staan. Dat pupje wat erachter stiert. Ja. Ja. Ja, dat net als vader. Ja. Klein duimpje met 7 mijlslaarzen, maar dat zal het ongetwijfeld niet moeten voorstellen, of al? Dat weet ik niet. Weet ik Ik niet. heb hier een keer neergezet, knap het maar op en dan haal het maar. Zo, en ja... Dus je kreeg hier veel dingen wat ze hier neerzetten. We hadden deze van ergens al de beelden gekregen. En ja, zo die weggooien. Ik zei, knap ik wel op, ik weet wel iemand die wil hebben. Die hebben we opgeknapt en dan wil die hier hebben. En kijk, toen wordt er gewoon bij een beetje geld binnenkomen. Nou, ik moet ook zeggen dat er is een tijd geweest, veel mensen weten dat, maar ook veel mensen nee, denk ik. Er is een tijd geweest dat iedereen woei van die beelden af. Ja. En nu is het weer heel populair om een heiligenbeeld, dat is retro tegenwoordig, hè, om dat, vintage, om dat toes neer te zetten. Maar komen er ook wel eens particulieren heen die zeggen van ik heb een mooi beeld voor toes en... Nee. Oh, zat. Ook jeugd zelfs. Nee. Ja, echt. Ja? Echt. Echt waar, jeugd. Hier hebben we er ook weer in, daar is de kop van weg. En dan moeten we een keer een kop in maken en dan... Ja, het is eigenlijk... Maar de vingertjes zien weg. Maar ook vingertjes en zo, dat maak je dan ook? maken we helemaal, ja. Maar wie weet geen nou welke kop dat erop gezet heeft? Daar zien we foto's van.
Oké, van dat tafereeltjes in foto's. Ja. En heb je door dan mallenveur? Nee, dat Of maken we zo hoor. wie maakt het? Want dat is kunststof, hè? Ja, dan maken we van was maken we eerst een dingen. Een voorbeeld erop en dan een malken van maken. En dan gieten we dat vol. En dan zetten we dat erop. Ik zal daar eens laten zien daar. Moet ik net over haar. Wat een... dat is toch echt monnikenwerk, denk ik, Ja, of dat is, niet? ja, Want- moet niet op een uur kijken. Nee. Nee, want stel, Don moet er straks een make-up op. Ja. Wie lang ziet je door mee bezig voordat het gans kloor is gepinselt en al? En een dag of 2, 3 mee bezig. Dus verdienen doet er dan niks En aan. we hadden het net over, dat zei meneer Kusters, over jong mensen die hier komen. Kwam dit toevallig van jonge mensen Nee, aan? van alle mensen. Van andere Ja. mensen. Maar waar komen jonge mensen dan mee heen? Beelden, heiligbeelden, kruisbeelden, die bijvoorbeeld te zien van opa of oma geweest of van iemand en ze hebben dat geen in huis. Ja, dat is tegenwoordig. En moeten mensen er dan wat voor betalen? Ja, daar geven ze vergoeding voor. Wat voor bestiert de stichting van? We zien een stichting bij ons een beetje wie zien te schrapen. Links en rechts. Donaties, Ja. gullegiften, sponsoren. Ja. En we hebben zelf 72 projecten in Venray. Kruisen en kapel die we bij moeten halen. Ook nog, Ja, ook nog ja. met 7 man. Ja. Dus dat gaat goed, dat is een goede vee afgebruikt. Ja. En we goed behandelen we. Ja. Ja, als het goed behandeld is, en dan gaat dat lang met. Ja, maar goede verfgebroeken. Ja. Ik zal geen namen noemen, maar dat zie ik. Ja. Er wordt hier met kwaliteit gewerkt. Ja. Maar zo'n putje verf, dat loopt wel gauw in de papieren. 70 of een kaas in de pot. Ja, en zo'n liter, dat kost het nou, denk ik 70 euro. Ja. Maar al wat hier voor staat, omdat ik vroeger schilder zie geweest, ik ken die schildersbedrijven, die hebben ze altijd restanten. Dus dat is allemaal restant. Die ga je dan halen, die vraag ik, want anders moeten ze het toch bij doen. En doet je dan soms ook nog een beetje op kleur mengen? Dus alles is mengen hier. Hè. Alles is mengen. Behalve dit zwart was niet, maar het meeste is allemaal mengen. Ja. Wat een leuke plek. En als we O9 gehad hadden, Ja. Er waren hier dan die- worden we hier nooit terecht Ik gekomen. zag hoe één, ik denk. Wat heb ik nou? Heb je dat net ook al aan de cameraman laten zien? Dit niet. Dit niet? Maar we moeten een beetje Nou ja, corona-afstand halen. Hè? Ja, anders, Dit is een project van Lisse. Dat waren allemaal beelden die waren in 1000 stukken. Ze kunnen die maken. Zei, zie ik eens kijken, zei, neem eens mee, probeer, kijken wat. Hebben we gepuzzeld, dus allemaal zo leiden door een zolder. Allemaal maar in dan best stukken. ze toch weken en weken mee. Ja, Ja. Een joor. Ja, zullen we een halve winter. Oh, dan springt hij weg. Kijk, die waren 1000 stukken en hebben we helemaal zo opgeknapt. Geweldig. Ja. Kijk, dat is die hele groep. En die... Even kijken. Het is... Maar daar heb je toch Kijk, enorm veel eer van nog werk. Ja, zeker. Dat krijg is inmiddels terug naar lessen. Ja, Ja. dat is terug, ja. Worden die mensen een beetje gelukkig? Die waren heel gelukkig. Ja? Ja. Heb je het gebracht of kwamen ze het halen? Hebben ze gehaald? Hebben ze gehaald, maar Gehaald, bij de ja. ze hebben het al officieel ingezegd, dus hebben we uitgenodigd, hebben ze als waardige gasten ontvangen. Eten gehad en alles. Ja. Dus je ziet ook weer bij de inzegening geweest van... Nee, Dat niet. mee. Nee, daar zie ik toen heen geweest. Want dan kunnen we van iedere paar weken op pad gaan. Hoor. Maar dat zijn toch de leuke dingen. De staf? Dat is de staf van de beeld, van hier die dingen. Ik Hoor huis je nog allemaal? eigenlijk nog gar niet goed van vuur. Ik zal de extra staf erin zetten dan. Kijk, dat kan de mot erin. Ja, voor het lab die. Maar de staf is volgens mij gans neergemaakt, of nee? Nee, dan is wat opgepoetst. Zo houden we Dan hebben ze wat opgemaakt, dan moeten we nog een beetje een halt maken. Want En dat is een beetje, Precies. een beetje kitserig, maar. Hier hebben we gemaakt. En dat duksje, dat huurt eraan te zetten. Ja, dat is huurt eraan te zetten. Oh. Wat voor functie had dat, zo'n duksje aan de staf?
Dat weet ik niet. En de heilige Aldegondis, Ja, Aldegondis is dat. waar was die van? Weet ik niet. Oh, je ziet geen kerkelijk... Nee, ja, ik ga wel naar de kerk mee, maar nee. En geen meneer Kuster, schot je ook braaf naar de kerk? Met kerstmis en bruiloften, carnaval. Dus het is vooral, denk ik, de passie voor de ambacht. Wat bij jou Dit is gewoon het oud erfgoed in stand houden. Ja. Dat is het eigenlijk. Want we hebben hier heel veel, ja, die staan op het moment niet veel mooie, bijzondere dingen. Net als bijvoorbeeld, als we naar Overloon gaan, hoor. Daar staat ook zo'n monumentje van de oorlog, zo'n soldaatje. Dat hebben we ook gemaakt. En zulke dingen. We maken hier van alles. Oh, dus het hoeft niet per se religieus te zien? Nee, natuurlijk niet. Wat je net zegt, hè, cultureel erfgoed, het behouden van cultureel erfgoed. Dat En is weet je, ik doe dit hier omdat ik het heel graag doe, een mooi werk is. En we hebben er voldoening van. Dus hier hebben we ook een Oostkantine. Daar hangt bijvoorbeeld ook een bord waar al ons projecten staan van Venray. Dat kan toch bijna niet anders, of je komt met z'n zevende allemaal in de hemel. Hè? Ja, ja. Ja, we kregen extra kersen bij de kist. Dit zijn allemaal kapellen die we van de gemeente zien, die eigenlijk, van het particulier, die we allemaal onderhouden. Wat zegt genoeg, 70? 72. 72. In onderhoud. In onderhoud. Ja. Dus die halen we allemaal bij, die moeten geschilderd worden, die kapellen moeten gedaan worden, het dak kapot, moet daarbij gemaakt worden. Leuk hè, mensen die dit nou dadelijk zien op televisie en die rijden ergens langs een kapelke hier in de regio wat er zo mooi is, dan weten die van, dat zien deze mannen. Dus we onderhouden. We zien al bijna 40 jaar bestaan. Volgend jaar, als alles goed met zit, hebben we hier ook een feest ervan.